We all have lost a song to a burning fire. Guitar case turned over by the storm. A line, a phrase, a verse broken up or even worse. A new song died before it's even born. Ja, ik begin dan ergens en dan als het een keer op nummer 4, 5... dan begint het een beetje een album te worden. Ja. Dus het is niet per se dat ik echt ben gaan zitten voor een album. Maar het thema is een beetje met een soort van vastzitten in een soort sleur... of in een ben ik waar ik wil zijn? Kan ik nog dingen aanpassen? Misschien vanuit de werksfeer ook van wil ik dit wel? Dat was een beetje ook het idee van The Box als lied... En daar zijn er andere liedjes bij gekomen. Badu, badu, I still miss me in my own town.